kun je die rand nog even pakken. Ik heb die weg. Dit is de kist? Ja. Is standaard. Wordt het een kaartstandaard? Ja. Ik heb het gezien, dus ik denk dat ga ik maken. Still don't know what I was waiting for, and my time was running wild a million days. Every time I thought I got it made, it seemed the taste was not so sweet. So I turned myself to face me, but I've never caught a glimpse how the others must see the faker. I'm much too fast to take that test. Hilda, die Fjordtour daar, die is ook makkelijk, hè? Ja. En waar is dat op gebaseerd, op geïnspireerd? Nou, die heb ik geïnspireerd door dat ik een schilderij zag van Katrines. Foto. Ja, een foto. Nou, het lijkt op een schilderij dus. Ja. En daar stond ook een vuurtoren op. En zo waren de anderen bezig met een tafelpoot. En daar zag ik een vuurtoren in. En zo is die ontstaan. Hij is heel mooi, hè, Katrines? Nou, hij is prachtig. Als dat juist wat Hilda ken, ik ken er een nog helemaal niet. Hoe ze bijvoorbeeld deze basaltblokken en dat lezen en leerd maken het van dit door. Nou, dit doet ze in 4 minuten. Het zit er zo op. Het is prachtig. Wat vies van de foto's van Katrines? Ja, heel mooi. Zeker weten. Wat zit er in die foto's voor jij? Rust ook. Ja. De foto spreekt voor zich. Lekker rustig. Hier is jij er zulke schilderijen maken? Nee. Dus dat heeft Katrines bedrijf teweeggebracht? Ja. Dat is een mooi idee, Katrines. Ja, mooi kennen het, hè? Ja, maar zo inspireren we elkaar weer. Ja. Maar er wel even bij. How the others must see the faker. I'm much too fast to take that test. Change it. Turn and face the strain. Nou, ik het hier mooi Hendrik dit maken. Dit is de Eermewijk en dan weer dit de luxere wijk. Hilda had nog een paar tekeningen, die had het leuk hier. En ja, dit hier al die vrolijke kleuren, met wie dan aan het vrolijke nog. Dus ik heb maar even een beetje creatief geweest en er een woedstok van maken. Hoe is het om hier te werken? Heel leuk. Ja? Ja. Ja. Wat maakt het zo leuk? Mijn koor. Ik heb er nooit ergens gewerkt waar dat een zangvolle saamhorigheid weer. En ja, en van mijn koor opkomen. Vind ik geweldig. Je bent wel een beetje een mierskip. Ja, alles wel, ja. En het is hier gewoon heel gezellig en leuk. Dit is een hele lieve man en die helpt ik mooi als Hendrik en ik weer een nieuw project hebben. Want Katrines die zegt het netjes uit met zijn collega's. En we hebben weer een wandbord maken, mooi kopjes eronder. En Katrines die zegt het uit. En ik spoor het en verf het. En dus hij is hier onmisbaar. Mooi te jaren, Joker. Dit is eigenlijk voor het eerst. En ik weet nog dat wij hier aan de gang stonden en er weer een paar man van maakt dat helemaal vol, dat krijgen we nooit voor elkaar, dat wordt nooit wat. Nou, en die is Reiner met een man met een schep. Die is begonnen en die had alle eigentjes aan, hij had alle paarden had hij eruit geroepen en hij ging maar terug en ging maar terug. En de eerste die zei van, dat wordt niks. Maar het blijft er al in. Hij had alle eigens had die kleer. En alles is nog haast inside en plantjes erin. En dit is het. Het is eigenlijk... enthousiasme, Katrine. Ja, dit is prachtig. Dat we dit maar snel aan de wand kennen. En we leren van elkaar, hè. En dan komen de sterke punten van de man, meestal komen ik weer eruit. Dat is prachtig.
de ouderwetse coach werden. Maar een mooie tuin. Ja, prachtig hè. Ik dacht in het begin wordt het niet, maar ik was voor trots en is het toch gelukt. Ja. Heel goed gewoon. Er wie een stuk later groen, dat wie net onder de zien. Maar ach, wat hopen we dan is het lukt op laatst. Zien, dan helpen ze mij. To changes. Don't wanna be a richer man. Changes. Turn and face the strain. Changes. It's gonna have to be a different man. Time may change me, but I can't trace time. Ja, die kennen we ook. Yeah. I watch the ripples change the size, but never leave the stream of warm and permanent sand. So the days float through my Ja, dit is eigenlijk opslag, hè. Als de show wat hier al is, gewoon oude stoel, laadjes, tafelpoort was ik zien heeft, hè. Wij heel wat prachtig kunstwerk, het hele weer van Stelling. En die man die, ja, ik zei, Kevin en Vincent, die helpen mij er daarbij. Of ik help hem erbij, bij hun erbij, samen zitten hier. Nou ja, oude lampen, oud spul. Ja, die gebruiken we dan voor...